Zoals in La Celestina ook gebeurt, hè? La Dentea, Celestina. Maar atenazar betekent volgens Maria Moliner suplicio, el suplicio de los dientes, de pijn van de kiespijn. We hebben een christologische referentie naar Cristo. U behandelt de invloed van de Provençaalse liefdesopvatting, maar gaat niet echt in op de vermeende invloed van de Hispano-Arabische liefdesopvattingen, van de vroege Spaanse lyriek en ook de Spaanse liefdeslyriek. Hooggeachte opponents, de theorieën over de oorsprong van de hoogste liefde heb ik niet behandeld, omdat ik me heb beperkt tot de betekenis van de term. Hora, de verdediging is hiermee gesloten. Ik geef nog eenmaal het woord aan de promovenda. Na de verdediging van mijn proefschrift naar vermogen te hebben volbracht, dank ik u, rector Magnificus, en u, hooggeachte promotor, alsmede allen die deze plechtigheid met hun tegenwoordigheid hebben vereerd.